Wou jij nog kijken op het hoofdveld of zeg je van goed zo? Ja, oké. Okay. Wat zeggen we dan? Gewoon goed. Alles goedgekeurd, hè? Ja. Ja, gaan we nou weer naar binnen. Dag met de heer Dam, goedemorgen. Zo, je bent net wakker, hoor ik, hè? Verkouden, dan ben je niet de enige in ieder geval, hè? Maar wij moeten dus bij jullie voetballen met het 7e om 3 uur gaat dat door. Bij jullie gaat alles door. Ja, hebben jullie nog wedstrijden bij ons? Niet één, zie ik, hè? Oké, okay, hoor. Joe, daar. Goedemorgen. Ja, we hebben maar één hobby, dat is voetballen. Dus ik zelf heb nog een tijdje gezwommen. En toen hebben ze me gered. Hè. Toen dachten ze dat een onderzeeër door de Oude Maas ging. En dus, toen zegt mevrouw, gaat daar schaatsen. Weet je, hier op de Waal, daar wonen wij naast. Toen ben ik gaan schaatsen. Ik moet eerlijk zeggen, ik wil niet te veel over mijn eigen roem, maar dat ging goed. Totdat we door de bocht gingen. Toen zijn ze me s'avonds in 3-2 zoeken. En dan schiet er alleen nog maar voetballen over. En dat is tot de dag vandaag zo. Hij is ongetwijfeld een van de meest markante personen uit het regionale amateurvoetbal. Janus van Peenen. Van Peenen is Heerjansdam en andersom. Niet alleen in woord, maar zeker ook in daad. Iedere zaterdag is hij van 's ochtends vroeg tot 's avonds op sportpark De Molenwei te vinden. Zo, gaan we weer hoor. Ik weet ook niet wat er mooi aan is. Misschien, het mooiste is misschien dat ik de was mag doen voor de eerste en tweede elftal. Dat ik de tassen mag geven. Dat ik ze weer op mag halen zondagsmorgens. Dat zou ik ook niet meer willen missen. En er is wel eens een leider geweest van de eerste die heeft gezegd, moet ik meerijden om de tassen weg te brengen. Hoe durft hij te vragen als dit juist zo leuk is? Dus ik weet het dus niet. Nee, het is zoals het is. Met deze ster erin was de vlag van Albanië. En toen alle communistische bolwerken omlazerden, de een naar de ander, het Warschau pakt in elkaar, stortte de Berlijnse muur om, zo de mieter. Toen was er nog één communistisch, heel Joegoslavië versplinterd werd toen Tito weg was. Toen was er nog één bolwerk, het was Albanië, en het was Hoxha. En dan zeggen die was onverzettelijk. En dan zeg ik tegen de jongens, zeg ik altijd, moet je naar die vlag kijken. Als je de inzet hebt van die man, kan je niet verliezen. Maar hang niet zijn ideologie aan, dan zijn we een probleem samen. Naast voorzitter en manager van alles is Van Peenen ook hoofdsponsor van Heerjansdam. Hij is de eigenaar van een dakdekkersbedrijf. En met zijn financiële steun zorgt Van Peenen ervoor dat Heerjansdam al jaren in de top van het amateurvoetbal meespeelt. Mijn moeder zei altijd al toen ik nog een klein veentje was. Ik heet eigenlijk Adriaan en ze noemen me Janus. En toen zei ze altijd, ze kwam uit Brabant, daar is ze geboren. En toen zei ze altijd, Adriaan, onthoud één ding in het leven. Dat het altijd zaliger is te geven als te ontvangen. En naderhand zei ook de dominee dat tegen mij, maar die zei er zoveel andere dingen bij dat ik mij met die man nooit meer bemoeid heb, met die instantie. Dus maar het laatste van mijn moeder is wel blijven hangen, ja. Ja. Hey jongens, hey, dat mag eigenlijk niet, hè? Nee, moet eigenlijk door de poort, hè? Ja. Hoe ver zijn liefde voor Heerjansdam gaat, ja, blijkt 10 jaar geleden. Voor de laatste wedstrijd van het seizoen maakt Van Peenen met tegenstander ASWH afspraken over de uitslag. Dit om degradatie van zijn Heerjansdam te voorkomen. Ja. Ja. Wij moesten winnen en zouden hoofdklasse blijven. En ik kreeg de indruk de hele week dat we zouden winnen. En ik kom ook niet uit een ei natuurlijk. Hè? Want beter Heerjansdam in de competitie als Habakuk uit Groningen. Daartussen Delfzijl en Appingedam in. En dat wil niet zeggen dat een wedstrijd omgekocht is of zo. Maar je hebt wel eens voorkeur voor clubs. En wij hebben dat ook. En toen gingen we voetballen. Ik had na 3 minuten al gezien, wij gaan hier niet winnen. Dus, en ja, er is daar wat misgegaan. Na afloop uit Van Peenen zijn frustratie. En daar krijgt de KNVB lucht van. Ja, toen kreeg ik een brief van de KNVB dat ik een jaar geschorst was. Maar de hoofdsponsor was niet geschorst, dus ik zat hier gewoon. Yes, hebben. De voorzitter van Kozakkenboys die stopt, eind van het seizoen. En die heeft nu nog een foto van zijn vrouw boven bed hangen. En ik weet dat hij uren wakker legt omdat hij dat verafschuwt. En dan geef ik hem een vaantje van Heerjansdam, want hij heeft dat nooit willen vertellen. Weet je, omdat hij bang was dat zijn club het hem kwalijk zou nemen, want dat wil hij nou boven zijn bed hangen. Dus dat is goed, we leggen die vaantjes hierin. Tot voor kort werkte ook mevrouw Van Peenen als vrijwilliger bij Heerjansdam. Als dank daarvoor geeft hij haar de bijnaam Grote Boze Wolf. Een groot compliment kan je niet krijgen. Want als je de verhalen van de boze wolf goed leest, dan weet je gewoon dat er een schoon iemand achter schuil ging. Met grote wijsheid en veel liefde voor zijn medegenoten. Dus zo bedoel ik het ook natuurlijk. Ik kan geen stropdas leggen. Nee. Dus ik wil het ook niet leren, want dan zit daar een probleem achter. Hè? Dan moet ik het voor zelf doen.
Zo. De boze wolf had ook andere kanten. En daar zal het door gekomen zijn, denk ik. Okay. Hè, vermoed ik. Ja. Maar goed, ze kan ermee leven als ik het zeg. Hé, hey, wacht, ik ga iets met die stoel om. Godverdomme, want dat er gaat avond ook een eerste klas lul ook. Ik ga deze tijdripje was kunnen maken, joh. Dat is waar, hoor. Ja, zie ik het. Ja, ja. Hey. Dat is lang voor je dag. Benen aangenaam. Ja. Van harte welkom. Hartstikke leuk. Ik ben de voorzitter. Oud-topscheidsrechter Roelof Luinge is de arbiter in de beladen wedstrijd tegen Kozakkenboys. Trainer van de Herensdammers is sinds een maand Martin van Penen. Inderdaad, de zoon van. Ik heb één zoon dan. Ik moest al heel jong gaan trouwen. Die schrik zit er nog bij me in. Dat is moet ik wel aan te zien. Ik ben één gebleven. En die is ook helemaal op een top voetbal natuurlijk. Hè. Dat blijkt ook wel nu, wat hij nu ook weer doet. Want zoon van Penen maakt het seizoen af als coach, omdat zijn voorganger, Wienand van Loon, niet functioneerde. Ik heb echt gevochten voor hem. Hè. Ik heb de laatste wedstrijd tegen Zwaluw hier thuis, wat niet om aan te zien was. De molle kwam spontaan de grond uit. Dus hè, wat is hier aan de hand? En dat heb ik nog geprobeerd voor de wedstrijd. Ik voelde me op dat moment, als ik aan de tijd van nu denk, en Gaddafi die nog steeds riep, niks aan de hand, er is nergens wat te doen. En zo voelde ik me eigenlijk ook. Ik wist het was onhoudbaar en de wedstrijd daarna dus bleek ook wel was onhoudbaar. Enig probleem is nu dat Martin van Penen niet de juiste trainersdiploma's heeft. Hij heeft toch zijn zwemdiploma? Hij heeft toch zijn EHBO? Ja, wat, kan je wel zeggen van ja, wat heb je daar nou aan? Onderschat het niet. Ik zal me van die kruk afpleuren hier. Nou, ben ik toch blij dat er iemand van de EHBO bij is die met het apparaat wat daar hangt wat kan rommelen. Dus ik vind het allemaal jammer, maar het zij zo. En we hebben zat trainers in de club die natuurlijk wel de papieren hebben. Dus die zijn allemaal trainer dan waarschijnlijk. Ga er langs. Ja! Perfecte bal. Ja, nou in! Bam. Maar bij ons lopen er ook wat die de conditie hebben van de fluitketel. Herensdam wint het duel met Kozakkenboys en na afloop zet Van Penen de pupil van de week, de voorzitter van de gasten en Roelof Luinge in het zonnetje. Je bent pas een liefhebber, je bent pas een echte, als je ook op dit niveau gewoon naar je zin hebt. Als blijk van waardering, toch een boeketje bloemen. Hartstikke bedankt. Alsjeblieft. Hij zegt, ik wil die foto van mevrouw boven mijn ledikant kwijt. Hij zegt, ik kijk er altijd naar, ik kan het niet meer aanzien. Hij zegt, één ding, hij zegt, zou ik nog graag willen. Hij zegt dat daar in plaats van die foto, dat vaantje van Herensdam komt hangen. En dan barend en dan barend. Jongen, alsjeblieft, het is eindelijk een wens in vervulling gegaan. Oké, okay, akkoord, alsjeblieft. En wees er zuinig op, oké. Okay. Goed, maar goed, dan komen we natuurlijk vanzelf. Ja, barend hangen we op. Hey. En dan komen we bij Jo. Hè. Jo is natuurlijk een fantastische... Jo. Jo, jij krijgt niks. Ja, wil je dat hebben of niet? Ja, toch? Ja, zie je wel, alsjeblieft. Ja, en wat je ook krijgt is een echte wedstrijdbal. Dat vind ik het mooiste, denk ik. Alsjeblieft, oké? Okay? En zo zit de dag van Janus van Penen erop. Net als die van vele andere amateurvoetballiefhebbers. En volgende week, dan begint het weer van vooraf aan.